about saving the Gaelic language. That's Scottish Gaelic as opposed to Irish Gaelic. But I'm uneasy about spending too much public money or time on a language which is now not... Stocha geweld sé bheolach ar an video seo. Hai car animal. Ach han video an dói ruchtathe an Aineolas a hasin na fechín chotrich an duine ha cur sias ar Gaelic, agus a janjin na hai gras an túr skill charán video évín. Is completely lunatic, or, as they say in Cornwall, completely lunatic. Bazinga! Mar sin ha mid all horsúil in a príomh argument sin, go sealtún go bheliad ulugu car. I'm uneasy about spending too much public money. Well, has sin a clinchin seo at na húne. A Gaelic a cost cust erigit. Well, han harfin isteach. Has sin a cosk, 90 million not gach blian ar Gaelic, ach a Gaelic cur rutgin etter ochget hun agus unkie kedet sa hoch million not isteach dun an economy. Mar sin harris misse ha alabe 60 million not nes bjarstoch gach bliane le Gaelic. So, eerst, maar how getting gewel sin a keheverige Gaelic doen de gap she briakashin. Something about which my feelings are entirely unmixed, for instance, is when people occasionally talk about reviving the Cornish language. No. Once it's gone, it's gone. Cornish, sadly, flatlined on the table. Everyone who spoke. After all, language is fundamentally a tool of communication. Stocher is an príomh argument checken. As je een klachte kan gus brini dun, je Jane Fay man een min kan maar Gaelic. Ach as je ook gevaak om peace en gewoon mood je kan in zijn bi. Maar as je pleur maar hou brien Gaelic, as je een foskol na dorsen do kieten je vliene je jarigen, bardoch, orden, echtriges kulte. Hij graag een big doen sja kanen is mooi Well, en je shimmer had in je te kanen en hij te gunstig. Hij wordt je in je te Frankisch als aan de GCSE zaken. Maar waar me een brie me een arves moorje in je wie je een parochiel Mandarin gunstig. Als je een te kanen en haar ujakje aan. Rukar moor nachel David Icherigemrig zeker Gaelic en kanen nationed in de halabe. Maar hou een vroeg aan een alabe. Fat de weg is toch wel iets in een parochiel Gaelic en Mandarin no Hindi. Those 60,000 would have to be pretty fascinating guys. Oh, Hyatt. But we have to keep it in proportion and not be swayed by nationalist politicians using culture as a political weapon. Should nations is a hard cool bros na hug na Gaelic? Ga je nach Gaelic is seach de lug aan een Davielse kooi, nu er wat Labours en Lib Dems aan te parlement, so gaan je uit SNP a sjo. Gaan je kindje sin gejiffer, or gaan je fieners sin bieg David, agus Hitchens razor, quick grass Isn't it a pity, though, when an ancient language dies? Yes, it is. That's exactly what it is. A pity. Not the end of the world. Hafis ek a hula dinje geweld ruten na smisse aan na kanen de dolle machabi. Ga je even hasje en wie komen mee een? Maar eerlijk doe zo aan me een dat zijn bi. Ha mag jurloch ule maravus ha mag hij het chennen. Not the end of the world. We're likely to see 500,000 more people go into poverty. Not the end of the world. Not the end of the world. The extinction of an animal in the modern world is almost never because of natural selection. It's because of the actions of man. The extinction of a language, however, still is natural selection. If it dies out, it's because humans no longer need it to communicate. No! Yeah! David, ga vorgen de vase gaan en ska blienigen je foreigners voor imperialist nasassen ich. Maar allemaal nu wij me luggle of je brien Gaelic. Maar je wat al trouw gaan en roi geriere vis mensching in de gasne geel ule skiij en karens vat jurges mensching. Wel, we gaan de sasse björle junsahug. Ach, rauns en jallig ga je volle schoch gewel David, Nadenia Hagent, Heglesh, Girochus mention shaw, or Chanel is achemeen, dat en be me in Ghana, nieuw en echt drie. Good more than Denia ordic suicide video, ach Nadenia jaagt na bergenachke, waar je te kursiersek na harmetje, nek David. Well, han hem web show aan. Brilliant. Ach zijn arschinoch, Nadenia waar gent, Hegle David, gaat de rein niet more smeunje, ik me in een husper. Maar sin hij voorzorg naar geemsje naar bergvisser geskelig mee in canons en echt drie. Als zijn nursen, maar hij haast de cursus eigenlijk, bij vishacking krijgen aan met de hand. If it dies out, it's because humans no longer need it to communicate. Hamasje vier van de jouwen in januari, kan je cheese aankomst dus een krimmige kach gehouden janu.